hartstikke bord over het heen vlogen. Gaan we kijken naar Bastiaan verder doet. Super gereden, ontkut. Niks. Je hebt je bewezen. Wie is dat geweest die dat mensen? Weet niet. Die ene die haalde mij in, Ja. die met die PRK. Ja. Maar ik was vol in, Ja. op min. En toen opeens, want ik kon niet door me heen rijden. Nee. Opeens boem, zo over me heen. Zag je niet vliegen dan? Dat was op me heen. Nee, ik kon uitlaten. Dat iemand de uitlater gaat laten. Ja, dat was mij. Ja, toen dacht ik, ja, precies wat ik zeg. Die 3-3-5, ja, dat heb ik nog nooit gepakt. Ja, jongen, super. Je hebt gewoon super gereden. Je hebt bij de 5 gelegen ook al. Ja.